Hoe serieus neem jij jezelf eigenlijk? Je kent het denk ik wel. Je wil iets maken, iets delen, iets doen. Meestal iets nieuws. En dan, ineens, komt daar dat stemmetje. Dat zegt, wie denk je wel niet dat je bent? Wie zit daar nou helemaal op te wachten? Dat kun jij toch niet. 24 uur per dag heeft je brein een mening. Dat denkt automatisch, kun je niks aan doen. Maar wat nou als je niet alles even serieus zou nemen? Dat je een gedachte vriendelijk bedankt en gewoon doet wat je als eerste ingaf. Wat zou jij dan wel gaan doen?